Daniel, in de eerste plaats gefeliciteerd. Aan de M.G. Schmidprijs, vooral een inhoudelijke prijs. En daarom belangrijk? Ja, het is een belangrijke prijs. Het is mooi omdat de vakjury dat besloten heeft dat ik hem dan moest hebben. Dus dat bij mensen die hebben kijken echt naar de kwaliteit van iets. En dat is, nou ja, het is geen populariteitspol. Er zijn geen mensen moeten sms'en of zo. Nee, dat is echt een vakjury. Kijk, en dat vind ik wel heel fijn. Dat vind ik wel mooi. Die mensen hebben er allemaal bijzonder veel verstand van. En dat maakt het ook zo ongelooflijk dat ik eerst dacht van, hebben ze mij over de gek of zo? Of, ja, het is voor Drenthe ook mooi, vind ik, omdat het in Drents is. En wij toch altijd het idee hebben van, ja, maar dat je dan met een Drents lied zo'n prijs kunt winnen, is een mooie opsteker ook voor de hele Neder-Saxisch. En dat is toch ook wel iets waar ik toch wel een soort trots gevoel van kreeg. En wat ook wil zeggen voor andere mensen, voor Margrethe Kleine en voor, noem ze maar op, die in Drenthe zeggen van, tuurlijk doen man, weet je wel, dat kan allemaal. Het is 2007, alles kan. Ze me weg van Annelie. Goed, dan krijg je dus de discussie in hoeverre is Nederlands niet gewoon een dialect, zoals Herman Vinkers altijd zegt. Maar inderdaad, ik snap je vraag. Het is wel voor het eerst dat een streektaal lied deze prijs wint. En dat is natuurlijk hartstikke goed. En dat zegt wat mij betreft ook wel wat over die jury. Dat zij dus niet, zoals toch wel veel mensen vol vooroordelen over een streektaal. Maar dat ze dat gewoon zien als misschien wel als toegevoegde waarde. Nou, beeldje mee naar huis. Ja. Thuis op de Schorsenmand. Ja, nou, ik heb een galerij de Groot. Er staan allemaal beelden, daar komt bij tussen. En er is nog plek. Tussen Bach en Moeder Maria heb ik hem bedacht.